time, mijn mensen. Hallo, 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 hallo. Long time. We hoop dat op sa upasa sweetie, want mi pasa sweetie rustig naar de grapching. Hoe gaat het met iedereen? Hoe gaat het? Met mij gaat het goed hoor. Ik go hier bunangami. Ik heb jullie gemist. Mi mis mi FB-vrienden vreed. Maar ja, ik dacht pas, mijn ego stoort dus maar naar een video of elkaar kon stemmen, NPS, dit, dat, isabito. Ik dacht van, ik neem het silent, want ik heb respect gigado, isabito. En na pas is er vast aan de nagado. Die na de soort zo sandapen. Maar anyway, asani hit. Mijn god, asan hit. Asan hit, vuren. Ik had jullie ooit gezegd dat die fakkel van NPS, Spitfire. Wel, no, dit mina voor een noti. Hij Spitfire lek noti. Als een fakkel voor NPS is Spitfire lek noti. Was maar betekent met een fakkel voor NPS uit bron de degweg ba. Betekent dat te au wiki na lava. Wel, a dekaba. Adekaba ay Spitfire egwe mijn mensen. Hey. Ik kan niet wachten. Vier het we stem eerder. Want ons refer volgt dat pas schaakbord toch. Dat troebel. Als schaakbord troebel helemaal. Dus Upotengi NPS uno me grap. U stem massaal die NPS, maken jullie geen grappen. U schrijf tak dat. NPS, tja jongens man, no, de we gaan veranderen toch. Temi bete ik goed dat, NPS veranderen, NPS van toen en NPS moet nou, na toe verschillende NPS, uno boan bribi. Maar wabu EGI, dus no de anus, maar ik kan spa moro tak kon stem die NPS. Jullie zien het zelf wel van, na jamim de, na groen, uno hier next, asan na groen. Ja toch? Of een jaarvisie, of 2025, maakt niet uit, naar groen. We groenen helemaal. Je moet nagaan. Lady Diana Poki. Nou, een jongvrouw. De man himself, Atompai. Nou, een jongeman. En, min after goed trouwens, we volgen, min afkar aladene. Min afkar ala de usrefeshi tak dat na NPS wins wij draaien ko. Je hebt geen keuze na keus. Uno no ap keus na NPS. Na NPS no mo abif potengi. En zij do abif potengi NPS omdat alles masap tak NPS tedens don dape toch. Orde na regels de in akondre omdat NPS nou een partij. Daarom ik ben heel erg trots dat na meneer Rusland, na voorzitter. En binnenkort president van Suriname. Ik ben super blij omdat Aman is ook de echt, geloof me, hij gaat echt, hoe moet ik het zeggen, een hele liefdevolle, warme president zijn. Daarom moest die NPS een mandaat. Jullie moeten die mandaat aan NPS geven. Maken jullie geen grappen. We hebben jullie nodig. We hebben jullie steun nodig. Op het astemassa die NPS. Uno denkt, dus die zweefkiezers, na des massa ik twijfel toch? Ik kan jullie garanderen, op het NPS. NPS hoe kan je veranderen kom. No, de alles aan naar NPS, echt naar NPS. Aher samburia en we groeien, dat na verschil. NPS is grolijk noti no de. Dat is massa ik twijfel. Ik wil jullie ook aan boord hebben. Ik wil jullie allemaal ook aan boord hebben. Mek uduan boos aan die 2025. Mek manga we de skins kita pas strati e kleur en groen. Mek ude na de stembureau e kleur en groen. No hier dus letterlijk om kleur aan hier kon de groen. Letterlijk en figuurlijk. Isabito, we poes ala dus al die kleuren voor aardig zittende regering ja. We kleur à la groen. Doe jullie mee met me. Ik daag jullie uit om mee te doen. Om voor NPS te stemmen, massaal te stemmen. We stemmen die 5 jaar. Hoe sap tak to die NPS a eerste 5 jaar. Mis sap tak dat we die NPS a tweede 5 jaar. Omdat alleen maar jonger. Nu na so jongens maar die NPS. So massaal ap kade na a visie. Den plan sa u abji unu toch. Den plan sa u abji srana toch. Het is gewoon de bom. Het is gewoon de bom. Mino mag lek noticadoro ete. Maar het is gewoon de bom.
Ik ben super trots op NPS. Ik ben heel erg trots op meneer Rusland. Hoe weet ik dat mi voorzitter nou was saai man, dit, dat toch? Wel, we leren. We leren dat oude amoro, lief, sweetie. Hoe moet ik heb geen woorden voor. Amoro, sweet, lief, president zou ooit kan de insrana. Dat garandeer ik jullie. En mevrouw Diana Pokito, de soort speslik mevrouw Diana Pokito, dat beto, anders maar zijn wan lassie uit je partij. Apion Jana tijgerin, gras. Tijgerin. En Asma die zit toch, ik ben zo trots op haar, dat ze is van, hoe moet ik het zeggen, ze is van een gebroken hart gekomen. En now, look at her. She's shine like a diamond. Mevrouw Diana Poké shine like a diamond. Is het tak dan afro die sto. Je heeft hier een warm, liefde gevoel zo die afro die zie. Ze is een vrouw met een hart. En dan was maar zo'n graag tak tras maar moest aben boom ook toe. Dat femi lobby. Altijd hij leer me sani. En mina bigi wa more. Ik ben ouder dan haar, maar altijd hij leer me sani. Hij tak na mi en zo. Temi ede hit dat in demper me altijd. Is dat weet je? Te in ede hit dat me demper altijd. Zo iemand is ze. Ze is een hele lieve, warme vrouw. Ze meent het met mensen altijd. Hij tak na u. Hij leg je aan fini uit. En tak ba leg je uit. Geloof me, je begrijpt pas aan direct wie dan je begrijpt direct naar Lectego naar rijles toch? Dan heb je oude systeem en nieuwe. Dat oude systeem te leg je uit vind dat je begrijpt het toch? Zo iemand is mevrouw Diana Poki. Dus uno me grap, u kleur en groen jasma, u kleur en groen jeng. Je hebt atompai daar ook. Jonge ondernemer voor jong boy toch, amai dwere. Plus daar lekker. Atompai ko family kitonga ha. Plus atompai lekker. Dahil luku mevrouw Diana Poki nang ebra di baka. Dahil luku meneer Rusland mooi doglaman dape. Oei, uno me grap yere. Uno me grap. U kleur en groen. U kleur en groen. Uno me grap. Ik daag jullie uit. U potengi meneer Rusland. U kleur en groen. U potengi NPS. NPS na Herman. Dus ik weet echt niet meer wat ik aan jullie moet zeggen. Want misaptak. NPS is groen. Ay gro, alas may hareko. En minuan lip no asma. Nadoro si, nuan me ku alam malako ambod, me ku geniet samen, unyang, drink samen, firu ang biggie overwinning 2025, Mei 2025. Miyang au se fyo we fia face na andam no ayere next one, no de afas ane hidja. Of ano boss ayar disi, na de lucky, ano small boss demora na de srefi. Asane hit. I hit maar even serieus nu. Mensen stemmen jullie voor NPS, ja? Hoe potentie NPS, hoe grooming. Want ik te nou osok chakon grooming, hè? Als we met tampang awi, hij nya honk, look of inderdaad op potentie NPS. Dus dat wilde ik even grappige video. Met kukalap op cheese. Dus op potentie NPS, ja, mensen? Oké, dat wilde ik even zeggen, want als je hit dat schaakbord, als schaakbord hit no dit dat kan jij me kennen, brong alasani. Oké, mijn mensen, morgen ga ik een serieuzere video maken, een mooiere video, maar voor vandaag ben ik heel erg moe. En ik heb te lui gelegen al die dagen. Is alvast dat ik batachtin, ik kon strategie en lees toch. En al die dagen, die Pasendagen was ik bij mijn kleinkinderen. Go kier mi deed, dat me boor met Chago, me go kier mi deed, dan kom ik s'avonds thuis, dan slaap ik. En mijn jongste die is met vakantie, dus ik ben helemaal alleen thuis. Dus dacht ik van even een mooie video voor jullie maken. Fijne dag verder voor jullie allemaal. Love you.